De kwelder, een begroeid stuk land dat tussen de zee en de dijk leidt, is bij Petrus Moddergot tijdelijk sletten. De komende weken worden er onderzoeken dienen naar het gebied. Maar waarom? Zo'n kwelder met deze vegetatie, dat die de golven dempt, dat weten we eigenlijk wel. Maar hoe dat gaat bij een superstorm, daar weten we echt nog maar heel weinig van. Ja, we zoeken steeds meer naar mogelijkheden om het dijkontwerp voor nieuwe dijkversterkingen verder te optimaliseren. En daarom dragen dit soort onderzoeken daar heel goed bij. Het kweldergebied wordt beheerd door het Frieske Geer. En die sjoggen positief naar de onderzoeken in het gebied. Het Frieske Geer had boetendijks zo'n 4000 hectare kweldergebied. Ja, het blijkt dat het een beschermde rol kan bieden aan waterveiligheid. Ja, dan krijgt het kwelder nog een prominentere rol dan dat het nou al had en kan bieden. Maar die onderzoeken zelfs worden net in Friesland dienen. Bij vrachtwijn worden de stukken kwelder naar het zuiden gebracht. In Delft gaan we dus die superstorm nabootsen, niet met wind, maar met hoge golven tot 2 meter hoog, die we op deze vegetatie loslaten. Allereerst willen we natuurlijk kijken in hoeverre het allemaal overeind blijft staan. We verwachten dat er wel een deel gaat afbreken, want dat zien we in de praktijk, zien we dat ook. Maar als er een mooi deel blijft staan, dan hopen we daar toch echt wel flinke reductie van de golfhoogtes uit te kunnen berekenen die op onze dijken aankomen. Wetenschap Friesland hoopt het op deze wijze meer te weten te komen over wat de kwelder aankan en wat er op de dijk aankomt. Dan hopen we toch wel een aantal procenten van de golven af te halen, misschien in orde 15%. Dat betekent toch wel dat je van golfhoogtes die inkomen van de Waddenzee van 2,5 meter naar ongeveer 2 meter gaat. Ja, dat scheelt echt wel op je dijkontwerp en ook op je versterkingsopgave.